Vorige week zijn we begonnen met het bouwen van een kas van oude ramen. En we dachten dat we goed zaten, maar we hebben toch besloten dat we het anders gaan doen. De fundering van de kas moest bijna helemaal opnieuw. Terwijl buiten de lente langzaam begint, ben ik binnen en rondom de kas alvast begonnen met zaaien. En ik ben begonnen met het opknappen van de ramen. Hallo, hallo. Nou, we hebben even een kleine tegenslag. Althans, we hadden van enkele van jullie ook al opmerkingen gekregen over de balken waar we de kast aan het opbouwen zijn. Van ga je die ook nog behandelen? Of zijn ze behandeld? Nou, Richard die had het er ook al over. Dus wellicht zijn we iets te snel begonnen. Want het zijn inderdaad onbehandelde balken. We hebben eventjes overleg ook gehad met mijn vader. En wat we gaan doen is toch de balken behandelen. Maar nou moet de kast een stukje omhoog. Ik ben al gauw genaaid. Ik voel me dan een beetje ontmoedigd. Ries die tilt me weer een beetje op. En die geeft dan aan van joh, dat gaan we gewoon oplossen. Ik had al eventjes bij mij zat de moed al in mijn schoenen. Nou, Ries moest het eventjes weer omhoog hijsen. Ik heb mijn schoenen al aan. Ja, je hebt je schoen al aan. Ja, nou ja, we gaan het in ieder geval oplossen. Door de balken nog ietsje verder van de grond af te halen. Wat onder te plaatsen, zodat het vocht niet kan optrekken. En de balk in ieder geval te behandelen, zodat die beschermd is tegen vocht. Nou, dat moeten we dus eerst doen voordat we verder kunnen gaan met het bouwen. Ik vind het lastig. Maar ja, dat komt vast wel goed. Ik ga eventjes snel naar de wc en dan gaan we weer naar de bouwmarkt. Hè? Wat zei je? Tik in een loodje. Tik in een loodje. Nou, blijf jij er maar staan en doe het klepje maar open. Als ik niet blijf staan, dan kiept de hele aanhanger, schat. En nou? Dus... Blijf maar staan hoor, schat. Ja, dat mag wel. Nu moet je even snel springen en dan over het hekje heen springen. Zo. Ik sta namelijk nu op de aanhanger. Als ik eraf ga, dan kiept hij naar achteren toe. We dachten van, oh, we doen hem We hadden eventjes maar die precies kant. 48 kilo tegendruk nodig. Ja. Klopt precies. Ja, hè? Blijf je even staan? Ja. Oh, nu ga ik ook nog erbij. Oh, red ik dat wel? Oh, wel. Oeh, pas op hoor. Je durft gewoon niet verder te gaan, hè? Ik deed dat vroeger. Gingen we in de aanhanger van mijn ouders en dan gingen we ermee wipwappen. Oh, ja? Ja, vond mijn vader volgens mij niet zo leuk. Dat denk ik ook niet. Hè.
Ja, het was weer heel bijzonder. We hebben gewoon weer het Noorderlicht gezien hier. En ik heb het al een keer eerder gezegd, je ziet het niet zo goed met het blote oog. Je kan zien dat er iets in de lucht hangt. En op het moment dat je dan je camera erbij pakt en die, zeker met een wat langere sluitertijd, pakt hij het licht heel mooi op. En ja, kleurde de lucht hier in één keer groen en roze. Ja, heel gaaf. Hier gaat hij. Oeh, er zit allemaal smurrie in. Wacht. Moet dat niet eerst af? Die drap? Nee, dat is gewoon... Nee, dat moet er wel af. Gaan we dan later? Dat is lijnolie. Ja. Dat is gewoon een vel, anders krijg je overal kleine stukjes erin. Nou maakt dat voor deze verf niet zo heel erg uit. Hihi. Pak even stok. Dat is wel een hele lange stok, er staat tekst op. Dat wil ik niet. Lekker. Dit is een velletje op je Ja. melk. Ja, dat is het. Het kan ook als je de punten iets optilt, dan kan er ook gauw even onder verven. Ja, dat doen we straks wel even met z'n tweeën, toch? Alleen, het is wel een kutstukje. Met die nieuwe camera kan ik dus naar jullie kijken. Ik kan ook naar mezelf kijken. Zie ik gelijk dat mijn haar er niet uitziet. Ik heb me even vastgezet, want we zijn bezig met Falureut verf. Dat is een verf gebaseerd op lijnolie en water. En dan zit er een ijzer iets bij. In ieder geval is het roestig. Blijft ook eigenlijk altijd afgeven. En daar zijn we nu dus mee de balken aan het insmeren om hem goed te kunnen beschermen. En hij droogt best wel snel. Dus we zijn nu, ik ben nu bezig met alles een tweede keer te doen. En Richard is ondertussen de auto aan het wassen. Daarachter. En de kids zijn aan het helpen. Dus dan kan ik lekker even verder gaan hier in het zonnetje. Nou, het is heerlijk weer. Ja, we hebben gewoon alle tips en zo verder maar te harte genomen. En Richard was er een beetje, nou ja, ik had al verteld, die heeft er een beetje van wakker gelegen. Dus wat we nu hebben gedaan is de balken, zeg maar, dus de hele fundering is nog verder van de grond afgetild. Nou kan hij echt nergens meer de grond raken. Dan helemaal beschermd met Falureut. En dan wordt hij ook nog een keer aan de buitenzijde, zeg maar, afgetimmerd met
nou ja, in ieder geval dat er geen vocht meer bij kan komen. Dus volgens mij moet het dan wel goed komen. En als dat dan helemaal af is, dan kunnen we verder gaan bouwen. Ietsje vertraging, maar ik denk dat hij dan wel wat langer meegaat. Ik heb zojuist wat spinazie en sla heb ik gezaaid in het mini kastje die we hebben gemaakt. Vorige week was dat. En nou ja, hij staat nu. Ik heb hem wel even verzet naar een ander plekje waar hij wat meer zon gaat krijgen. Er zit goede compost zit erin. Mijn haar zit in mijn gezicht. En er zit een laagje tuinaarde overheen. Dus daar zitten de zaadjes in. En dan kan hij goed gaan groeien. En dan wil ik jullie ook nog even een update geven over de kas. Want het zit namelijk zo. Ik had al uitgelegd dat we toch eventjes de balken en zo opnieuw gingen behandelen. En we hebben nog iets gedaan. We hebben namelijk alle palen omgedraaid. Want wij hadden namelijk, omdat de hoekpalen met de bevestigingpunten niet goed op de hoek konden. Even zwaaien naar Ries. Hadden wij ervoor gekozen om de palen aan de binnenkant te houden. Nou, daar gingen we natuurlijk later bij nadenken. En dat is dus de gebrek aan ervaring eigenlijk. Dat het beter is om die palen aan de buitenkant te hebben. Want dan kan je namelijk de ramen daar weer gelijk mee houden. En ook later ook de aftimmering. Dat het allemaal netjes
passend is, laat ik het zo zeggen. Want die balk die moet natuurlijk ook afgetimmerd worden. Nou, volgens mij hebben we het nu goed doordacht. En we hebben dus alle palen omgedraaid. En dat betekent dat we qua constructie het even iets anders moeten doen dan we in eerste instantie bedacht hadden. Maar volgens mij is dit wel de juiste manier. Dus het heeft ons wel een weekend nadenken, discussiëren, overleggen gekost. Plus even wat dingetjes regelen, zodat we ook verder konden met wat we moesten doen. En gisteren hebben we alles nog aangepast. En nu kunnen we eigenlijk, nou staan we weer waar we voor het weekend stonden. Dus we kunnen nu verder. Alleen het weer werkt niet helemaal mee, want we krijgen wat regen. Ik geloof morgen de hele dag regen. Maar daarna krijgen we weer zon en dan gaan we in ieder geval verder. Richard is wel, omdat ons frame zeg maar los staat. Die moet wel nog geankerd worden aan de vloer. Dus die gaat zeg maar 2 betonnen poeren ingraven. En dan komt dan zit daar een U zeg maar, U-profiel op. En die komt dan om de schoren heen. Zodat het profiel in ieder geval aan de grond vast zit. Dus dat is ook wel belangrijk om te weten. Dus volgens mij is het dan helemaal volgens de boekjes. En moeten wij nog palen gaan zetten bij de deuropening en voor de ramen die aan de voorkant komen. En dan gaan we verder beginnen met het geraamte zeg maar af te maken. Even een lang verhaal, maar volgens mij begrijp je het zo wel. En voor de voorkant hebben wij hier aan deze kant 4 kleine raampjes waar we een vierkant van gaan maken. En aan de andere zijde ook. Daar hebben we niet genoeg voor de achterkant. Maar van vrienden van ons, die hebben nog wat ramen over, kunnen wij wat ramen ophalen. Dus dan hebben we in ieder geval voldoende om daar ook een goede oplossing te bedenken. En ik denk dat we het puntdak gaan afdichten met of hout. Of als het te donker wordt, dan gebruiken we zeg maar de platen van de oude kas. Dat is ook net zo makkelijk. En dan krijg je wel een hele hoop licht wat naar binnen valt. Nou, we hebben daar alweer de nieuwe palen. Die hebben we alvast klaar liggen. Dus we kunnen gewoon beginnen zodra het uitkomt. Door de week is het gewoon wat lastiger omdat Richard ook gewoon zijn werk heeft. Dus het moet gewoon tussen de praktijken door. En ik kan dit helaas niet in mijn uppie. Maar aan de andere zijde heb ik binnen natuurlijk ook nog genoeg te doen. En ook het huishouden draait natuurlijk gewoon verder. Dus dat moet ook gedaan worden. Ik merk namelijk wel dat als wij lekker buiten bezig zijn, dan heb ik ook geen zin meer nog om te poetsen of te koken en zo. Maar ja, dat gaat natuurlijk ook door. Dus ik vind het wel fijn om dan zeg maar wat maaltijden te preppen. Of gisteren heb ik bijvoorbeeld aardappels gekookt en dan heb ik voor vandaag weer extra. Zodat ik ze eigenlijk eventjes kan opbakken en dan gaat er groente bij en een visje. En dan zijn we weer voorzien zeg maar voor vanavond. Maar dat vind ik dan ook wel fijn, want wij werken dan eigenlijk net zo lang door. Tot we op een gegeven moment zoiets hebben van nou zijn we het zat. En dan gaan we naar binnen toe. En dan moet er dus nog eten gekookt worden. Dat herken je vast wel, want daar hebben we allemaal last van. Maar dan vind ik het wel fijn als ik iets voorbereid heb. Ja, dat dus allemaal. Nou ja, een hele hoop geklets even. Ik ga naar binnen toe, want het is nog best wel fris. En dan kan ik het eten verder voorbereiden. En ik denk dat ik de kachel maar even ga aansteken. Uitdraaien. Ja. Voorzichtig. Voorzichtig. Ik heb mentaal met je meegetild. Beetje scheef. Ja, dat maakt niet uit. Oh. Allemaal water, hoor je?
Die los? Ja. Los. Het is wel warm. Ja, dat zal best. Ja, nou moet die onderkant ook. Ja. Gekookt. Nee, die zijn niet lukken. We gooien ze zo draaien. Oké, hoe ga ik dat doen? Dit zijn van die momenten, dan wou ik wel eens dat ik een man was. Dat ik gewoon wat meer kracht had. Het is echt irritant gewoon. Ik wil ook niet uitschieten zoals net. Kijk, ik zit nou alweer onder de verf. Wah! Ja, deze. Je komt wel gelijk onder de verf te zitten. Dus daar moet je even rekening mee houden. Je moet het met een breed dingetje doen. Ja, ik heb van alles en nog wat. Maar hier, deze. Hij is gewoon dichtgekoekt. Ik heb Ries er dus maar even bij gehaald, want ik krijg hem echt niet open. Weer een ding. Ik heb hem eerst helemaal goed vrij Ja, daar was ik ook al mee bezig. Het is gewoon het is gewoon dichtgeplakt met verf. Dat is gewoon dichtgeverfd door iemand. Ja, eigenlijk moet je die rand gewoon heel goed schoonmaken op het moment dat je hem opbergt. Voor zo'n lange tijd. Ik heb echt maar een heel klein beetje nodig. Dat was mij ook al overkomen. Zet hem maar op de grond. Kuthoekje man, op mijn vinger hè? Zet hem maar op de grond. Nee, ik ga niet op de grond. Daar ben ik er niet bij. Ik liet er ook al een keer vallen. Maar pas op hè, met je vingers. Ja. Ik ben bijna geneigd om een nieuw blik te pakken, maar Nee. dat ga ik niet doen, want dat is zonde. Yes. Nou, hier. Moet je een klein beetje van deze rauwe lijnolie erop doen. Dan kan je het ermee afhalen. Ja, ik ga wel even. Ik kan het ook op wassen, ja. Nou, Oké. Tak snikken. Ik ga Pas je door. weer achter jou sluiten. Die was En er jij door. weer aan die arbeid. Doei.
Nou, die moet nog even goed geroerd worden. Eén ding scheelt wel, doordat hij zo goed afgesloten was, zit er volgens mij geen vel op. Ik wil hier nu een heel dun laagje op hebben, als grondlaagje. Zodat ik hier later, of eigenlijk als dit droog is, dat is dan weer vrij snel droog. En dan kan ik daar een laagje stopverf in doen. Er zaten trouwens een paar velletjes in het blik. Die heb ik eruit gevist. Die zitten nou hierin, maar er zit natuurlijk ook nog verf aan, dus dat gebruik ik nu. Het is geen gewone grondverf, het is gewoon lijnolieverf. Maar dan heel dun. Hier. Deze stopverf is een beetje oud geworden. Althans, er zit een uitgedroogd laagje op, komt er een velletje op. Maar wat eronder zit is gewoon nog goed bruikbaar. Nou heb ik er een heel klein beetje rauwe lijnolie bij gedaan. En dan is het net klei, dan kan ik hem gewoon weer kneden. Maar ik moet wel weer bijkopen, want ik heb echt lange na niet genoeg. Ga je dat raam hier voor mij tegenhouden? Het is heel irritant. Doe even. Je kan ook geen iets aan doen, hè? Ja, dat weet ik, maar ik heb nou even heel nodig. Je moet me even tegenhouden aan deze kant. Is het niet te koud om het te doen? Nee, het is niet te koud. Je moet me even tegenhouden dat hij, ja hier dus, dat hij niet weggaat. Hier. Het glijdt gewoon. Het zit onder. Ja, dat geeft niet. Als ik maar doorga. Je doet het
gewoon zeer aan mijn hand. Aan mijn vinger. Wel netjes. Hm? Wel netjes hoe je dat doet. Ja, dat wordt ook wel netjes, maar niet als ik dus, als die wegleidt. Hier, kijk, hier zie je een beetje dik en dan zit ik in een deuk. Ja, dat is op zich niet zo ramp hoor. Dat was precies waar ik dus ook geen kracht kon zetten. Dat is wel goed zo, toch? Ja joh, perfect. Nou, inmiddels staan de poeren in de grond, staan ze vast. En ik heb te weinig kit, dus ik heb dus te weinig stopverf. Ik kan hem niet afmaken, het raam. Het zit er voor de helft in en volgende week gaan we dus gewoon weer verder als we nieuw hebben gekocht. Voor nu wil ik je weer bedanken voor het kijken. Mocht je nog interesse hebben in mijn Patreon, hier onderin staat de link. En voor de rest zou ik zeggen een heel fijn weekend en tot volgende week. Doei!